belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Extra meldt dat vandaag zal worden begonnen met de afbreuk van de omstreden hellingsbaan op Grote Knip. In de samenleving is de afgelopen weken erg negatief gereageerd op de bouw. Volgens minister Zita Jezerito is de constructie ook illegaal. Momenteel zitten 3 ambtenaren thuis in afwachting van onderzoek. De ministerraad heeft onlangs bepaald dat het bouwsel moet worden afgebroken. De grote vraag is alleen wie draait voor de kosten op. Het Curaçaose Toerismebureau heeft 125.000 gulden in het project geïnvesteerd en wil dat geld terug, zo schrijft de Extra. Daarnaast moeten nog 60.000 gulden worden uitgegeven voor de afbraak. Curaçao heeft een nieuwe minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Zijn naam is Steven Kroes. Hij legde vanochtend de eed af bij gouverneur Lucille George Wout. Kroes neemt de taken over van waarnemend minister van Onderwijs Eugène Ruggenaat. De premier is sinds het aftreden van Merlin Alcala-Wallé begin dit jaar ook minister van Onderwijs. Kroes is goed door de screening gekomen en zal tot aan de verkiezingen in maart 2021 de functie van minister van Onderwijs vervullen. Hij wordt daarmee de 11e minister van Onderwijs sinds 2010. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De politie heeft dit weekend 2 minderjarige jongens aangehouden. Ze reden op een scooter na het ingaan van de avondklok in de buurt van Fuik en ze reageerden nogal nerveus toen ze de politie zagen. Ook probeerden ze te ontsnappen, maar uiteindelijk kon de politie ze tegenhouden. De 2 hadden een wapen bij zich en zijn gearresteerd. Het gaat om een jongen van 15 en een van 17. In de Extra vandaag doet Giovanni Quillot zijn verhaal over het leven van een coronapatiënt. Hij werd in oktober in Nederland in het ziekenhuis opgenomen toen hij zich niet lekker voelde. De ziekte is nog niet overwonnen, maar hij schrijft in een 2-pagina groot artikel wat voor impact de COVID-19 op hem heeft gehad. Het is een enorme lijdensweg geweest, aldus Quillot. En hij drukt iedereen op het hart dat het niet om een griepje gaat en dat we met z'n allen zoveel mogelijk moeten doen om te voorkomen dat meer mensen ziek raken. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Het multidisciplinaire team heeft samen met de politie dit weekend weer veel gecontroleerd om te kijken of bedrijven zich aan de avondklok houden. Vrijdagavond werden 3 horecagelegenheden gesloten. Eén was nog ver na 8 uur open, een andere had de papieren niet op orde. Ook op zaterdagavond zijn verschillende plaatsen gecontroleerd. 2 zaken zijn gesloten. 1 snack was nog open om 9:30, terwijl de deuren al om 8 uur dicht hadden gemoeten. Een gezamenlijke actie van bewoners in de Calle Kazerne in de wijk Monte Carmelo. Een van de rooien aldaar was helemaal dichtgeslibd door het vele vuil wat er lag. Bewoners hebben samen de hand ineen geslagen en zo ervoor gezorgd dat er geen gevaarlijke situatie ontstaat voor buurtbewoners. Eerder was namelijk door volle rooien water in een huis gestroomd. Maar nu pakten ze het gezamenlijk aan en werden later ook nog geholpen door personeel van DOW. John de Rooij is de winnaar geworden van de Curaçao Marathon die afgelopen weekend werd gehouden. Het was een bijzondere editie omdat vanwege de coronamaatregelen mensen ook in hun eigen land konden meedoen aan de Curaçao Marathon als ze zich maar aan bepaalde regels hielden. De Rooij liep gewoon op Curaçao en die deed dat in 3 uur en 8 minuten. Hij was daarmee de snelste. Er hebben in totaal bijna 1000 mensen meegedaan aan de Curaçao Marathon, maar er was ook een keuze om geen 42 kilometer te lopen, maar minder. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal,
vers van de pers.